Goedemiddag, welkom bij de Maeslantkering hier in Rozenburg. Zo van een afstandje denk je, hij beweegt niet. Maar als je inzoomt en goed kijkt, dan zie je dat wel degelijk die grote witte armen op dit moment aan het dichtgaan zijn. En dat is toch wel een bijzonder moment. Het is voor het laatst geweest in 2007. Dus dit is echt niet iets wat zomaar gebeurt. Dus kijk eventjes mee en dan zie je ook goed, als je heel langzaam kijkt, dat die grote armen heel langzaam dichtgaan. We zijn hier de komende tijd zijn we hier live op Facebook. We hebben zometeen iemand hier van Rijkswaterstaat, Harold van Waveren. Die kan ons allerlei vragen beantwoorden over die waterkering hier, over de deltawerken. Waarom gaan ze dicht? Hoe werkt dat nou precies? Dus als je vragen hebt, stel ze alsjeblieft zometeen op Facebook. Dan gaan we die ook aan hem voorleggen. Nou ja, en zo zie je dus heel langzaam die poorten dichtgaan. Misschien een mooi moment om ook eventjes rond te kijken waar we hier zijn. Goedemiddag. We zijn zeker niet de enige die hier naartoe gekomen zijn. Het is een bijzonder moment. Ik zei het net al. Kijk, de minister hier met zwarte muts is er naartoe gekomen. Ook een verkeersminister wil natuurlijk zeker even komen kijken als deze deltawerken dichtgaan. Heeft net een heleboel mensen te woord gestaan en wil zelf ook graag even zien hoe dit nou toch in de praktijk gaat. En belangrijk is natuurlijk dat zij ook eventjes poseert voor alle fotografen en camera's die hier zijn. En misschien kunnen we haar tussendoor nog wel heel even vragen. Mevrouw van Nieuwenhuizen, nog een korte vraag. We zijn live op Facebook. Hoe is het voor u om te zien, zo als verkeersminister? Dat maakt niet elke minister mee. Nee, dat is zeker hartstikke uniek. De laatste keer was 2007 en nu is het ook echt in stormomstandigheden. Dus dat is wel heel erg gaaf om mee te maken. Ja, die kerst op de taart pakken ze u niet meer af? Nee, zo is het. Ik sta er met mijn neus bovenop. Ja, heel mooi. Wanneer was het nou dicht, hè? Ja, het gaat sneller dan ik dacht. Ja, nou het is wel het dichtgaan van die armen, dat gaat sneller. Maar dan moet het nog inwendig zeg maar naar beneden zakken. Dus dan is hij pas echt dicht. En dat duurt nog een tijdje hoor. Dus het is niet, als dit nu bij elkaar is het nog niet klaar zeg maar. Welk gebied wordt hier nou mee beschermd? Nou ja, eigenlijk de 1,5 miljoen Nederlanders die hier in de delta zeg maar achter deze kering wonen. Dus heel Rotterdam en omstreken wordt hiermee beschermd. Wanneer was het duidelijk dat hij echt ging? Nou, eigenlijk pas zo'n 20 minuten of geleden. Ik denk 1:50, zoiets. Dat het pas zeker was, ja. En dan denken heel veel mensen, u bent de minister, die zal het wel beslissen. Maar ik heb begrepen dat dit er eigenlijk, u mag het geloof ik afkappen, maar u gaat er niet over. Nee, dat is maar goed ook, want ik ben geen expert daarin. Daar heb je echt bij Rijkswaterstaat de specialisten voor. En die houden dat van dag tot dag, 24 uur per dag houden ze dat bij. En die weten precies wanneer wel en wanneer niet. En ik begreep dat zij zelfs weer afhankelijk zijn van de computer eigenlijk. Ja, want alles wordt natuurlijk met computers gemeten. Maar overigens, ik wil wel rechtzetten, mocht de computer uitvallen, dat is bij een vorige test ook gebleken, dan kan die handmatig dicht gedaan worden. Dus die veiligheidsklep zit er wel degelijk. Zit er nog wel op. Zeker, ja. Dank u wel. Kijk nog even verder. En terwijl we eigenlijk zien dat hij nu dicht is. Ja. Dus nu is het echt toch weer gelukt en nou dan nog naar beneden laten zakken. En dan is het, Enig idee hoe lang dat duurt? Nou, alles bij elkaar duurt dat ook nog 1,5 uur, geloof ik, dat het naar beneden zakt. Dus dat is nog wel even... Gaat u dat afwachten? Nou, dat weet ik niet. Ik denk niet op deze plek, want dan wordt het wel erg koud. Maar we gaan het wel volgen natuurlijk. Ik laat u rustig even kijken. Dank u wel in ieder geval. Lopen wij even deze kant op. Daar in de oranje jas alvast meneer Van Waveren, Harold van Waveren, dus van Rijkswaterstaat. Die we zo meteen wat vragen kunnen stellen. En wat misschien ook wel aardig is om even te zien. Al deze auto's. Dit is niet een normale parkeerplek, maar het is toch ook wel bijzonder nieuws voor veel mensen hier in de buurt. En die komen even langs om een foto te nemen. Hier, meneer bijvoorbeeld, waar komt u vandaan? Ik kom van Rozenburg. En wat vindt u ervan om dit te zien? Ah, prachtig. Wat is er zo mooi aan? Ja, omdat hij zo mooi gelijk dicht gaat, hè. Ja. En dat gebeurt niet zo vaak. Alleen in de winter. En dan ga het stormt. En dan ga ik niet naar hierheen, want ik ben op de fiets. Dus, er is een behoorlijke tegenwind. Nou, kijkt u rustig eventjes door. Ik zie hier verderop nog wat meer mensen komen. Welke televisie? Dit is voor de NOS, meneer. U was live op Facebook. Dag. En ik zie hier een mevrouw komen. Dag mevrouw. U dacht, ik kom even kijken wat hier gebeurt.
Ja, ik hoorde het op de radio dat hij misschien dicht ging gaan. Ik woon pas in Rozenburg. Ik denk, nou dan moet ik het zien ook. Ja. Het is toch een beetje de poort die u beschermt. Ja, dat weet ik. Ja, dat weet ik. Anders loopt Zuid-Holland onder, hè? Ja. En hoe is dat? Indrukwekkend? Ja, fantastisch. Echt fantastisch, vind ik. Ook omdat het 10 jaar geleden hè, dat hij gebruikt werd. 10 jaar geleden, in 2007, is hij voor het laatst echt dichtgegaan vanwege een storm. Ja. En, ik woon hier 3 weken, dus ik denk, oei, ik ben bijna om, joh. Nou, ik heb net de minister, die is net een paar weken minister, die maakt het mee. U woont hier in 3 weken en u maakt het ook mee. Ja. En wat gaat u nu doen? Kijken en dan weer terug. Even vertellen hoe het was. Veel plezier, dank u wel. Nou, even misschien aardig om uit te leggen waar we nou precies staan. Je hebt daar dus de Maeslantkering, een van de belangrijkste deltawerken in Nederland. En daar ligt dus Hoek van Holland. En zouden we nou een stukje de andere kant op varen, daar, dan komen we in de havens van Rotterdam uit. 2007 dus is die Maeslantkering voor het laatst echt dicht gegaan vanwege de storm. Dat betekent niet dat die verder helemaal niet dicht gaat. Elk jaar testen ze hem eventjes om te kijken of het allemaal wel goed werkt, maar dan vaak onder andere omstandigheden. Nu hebben we natuurlijk daadwerkelijk te maken met springtij, met storm, met hoogwater. En dat is dus waarom die nu ook dicht gaat. Dus dat is wat anders dan de jaarlijkse test die ze altijd uitvoeren. Ze waren hier al zelf allemaal al een tijdje in de buurt om te wachten of het nou daadwerkelijk ging gebeuren. En zoals minister van Nieuwenhuizen net ook al zei, het was dus eigenlijk tot op het allerlaatste moment. Over alle deltawerken, maar zeker ook over de Maeslantkering hier. Dus die vragen gaan we zo meteen stellen. Ondertussen kunnen we misschien nog wat mensen van het publiek aanspreken. Dag mevrouw. You speak English. And what were you telling? I was explaining to him that Holland won't flood, or the Netherlands, because of the barrier. Yeah. And was he impressed? Yes. Yeah. Here, can you talk to him? Yeah. And you're a tourist? Yes, we're from Texas, from Dallas. Yeah. And we came all the way here to see the museum today, and it was closed, but we got to see the barrier work. I think this is a more special occasion. Absolutely, yes. Yeah. Thank you so much. We'll continue in Dutch because it's for the Dutch viewers and we're live on Facebook. So good luck and enjoy everything here, okay? Thank you. It was awesome! Nou ja, kijk. In ieder geval iemand die het awesome vond. Dat is toch ook wel weer mooi om te horen. Ondertussen lopen wij een beetje deze kant op. Hoe vind jij het om dit te zien? Ja, heel bijzonder, want het is eigenlijk maar 1 keer in de 10 jaar ongeveer. Dat dit gebeurt? Ja. En waar woon jij? In Zoetermeer. Dat is vlakbij Den Haag. En wat leer je erover op school? Eigenlijk vrij weinig. We hebben er niet zo heel veel over gehad. Ja, wel dat hij af en toe dicht gaat als het heel hard waait, maar nog nooit zoveel gehoord. Ja, nou, geniet ervan. Kijk er nog eventjes naar. Wel. Ondertussen zie ik dat meneer Van Waveren van Rijkswaterstaat, ik heb net op Facebook al uitgebreid over u verteld. We zijn live op Facebook de komende tijd. Ik heb gezegd aan mensen, stel vragen. Als het goed is, kunt u die beantwoorden. Dat hoop ik. Als het niet zo is, mag u het ook gewoon zeggen. Dat is geen probleem. Eerst maar eens eventjes de status nu van de Maeslantkering. Op wat voor punt is hij nu? Nou, op dit moment zijn de 2 beweegbare delen van de Noord- en de Zuidoever naar elkaar toegevaren. En die hebben elkaar ontmoet. Dus de kering die is dicht. Dicht zou je zeggen, maar hij is nog niet helemaal dicht. Want er moet nog een volgende stap komen. Hij moet namelijk volgepompt worden met water, zodat hij echt naar de bodem zakt. En als hij op de bodem ligt, dan is hij echt dicht en is het achterliggende gebied veilig. En wat zakt er dan precies naar de bodem? Want we zien nu eigenlijk die soort armen met al die stangen zien we boven het water. Gaat dat helemaal onder? Ja, wat je ziet aan het eind van die stangen, daar zie je een soort witte muur. Dat is een holle ruimte. En die wordt volgepompt met water. En vanaf daar gaat hij helemaal naar beneden zakken. Dus die witte muur die we nu nog boven water zien, die gaat langzaam naar beneden zakken. En een deel van die armen zul je zien, dat komt dan ook onder water te zitten. Doet hij nu al zijn werk of moeten we eigenlijk nog wachten op zijn nut? Hij doet al voor een deel zijn werk. Ja. Want op zich houdt hij op dit moment al water buiten. Maar wil hij echt volledig zijn nut bewijzen, dan moet hij echt afzinken tot op de bodem. Ik had op de redactie een collega en die weet alles van die waterwerken en we staan mateloos in geïnteresseerd. En die zei, wat nou een mooi detail is, hij gaat eigenlijk niet helemaal dicht. Er blijft een kiertje. Ja, dat klopt. En dat heeft ermee te maken, je moet altijd een beetje speelruimte houden tussen die bewegende delen. Anders komen er te veel krachten op te staan. Dus om hem een beetje te ontlasten wat betreft die waterkrachten, zorg je ervoor dat er een heel klein spleetje tussen blijft.
Zodat ze niet tegen elkaar aanbotsen, zeg maar, of dat er kracht op komen te staan waardoor die schade op kan lopen. Zometeen de vragen voor de kijker. Nog even één vraag van mezelf en u. Hoe bijzonder is het dat deze waterkering nu dicht is? En dat is niet de enige, geloof ik. Nou, dit is vrij bijzonder. Het is pas de tweede keer sinds die gebouwd is dat die dicht gaat. De vorige keer was in 2007, dus meer dan 10 jaar geleden. Dus wat dat betreft is het voor deze kering al bijzonder. Maar wat helemaal bijzonder is dat voor het eerst alle stormvloedkeringen van Rijkswaterstaat vandaag gesloten zijn. Dat is nog nooit voorgekomen, dus wat dat betreft is het uniek. Het is een dag die de boeken ingaat. Ja, absoluut. En voor iemand als u is dit toch ook wel een bijzondere werkdag? Ja, dit zijn wel de dagen waar je het voor doet. Normaal gesproken zijn we 364 dagen per jaar bezig om dit soort situaties voor te bereiden. Om ervoor te zorgen dat de waterkeringen goed werken op het moment dat het echt nodig is. Ja, en als dat dan gebeurt op deze manier, ja, dan ben je daar toch wel een beetje trots op. Laten we eens gaan kijken wat de mensen er ook over vragen. Ik zie een heleboel vragen binnenkomen. Nou, Bas Schouten die zei mooi, hoe vaak zijn deze poorten tot zover dicht gegaan? Dat hebben we dus eigenlijk verteld, hè? Deze 1 keer. Ja, dit is de tweede keer. Ja, de tweede keer in het echt, zeg maar. Want daarnaast oefenen we ieder jaar. Dus voor het stormseizoen wordt ook altijd een proefsluiting uitgevoerd eind september. Precies. Een andere omstandigheden, zegt Stefan de Jong van Wateren, toepasselijke naam. Maar dat u heet van Waveren, dus dat klopt niet helemaal. Dat wordt wel vaker die vergissing gemaakt. Ja. En dan is wel een interessante vraag, die zegt Aaron Ritsema. Hoe zit het met het verlaagde sluitpeil? Ik kan misschien alvast even zeggen, het klopt inderdaad dat normaal de Maeslantkering dicht gaat bij een waterstand van 3 meter boven NAP. Ja. Maar dat is het nu niet. Nee, het is nu 2,60. Het wordt nog ietsje hoger trouwens. Voorspellingen zijn dat we naar 2,79 meter gaan. Nog steeds geen 3 meter. 3 meter, nee, dat klopt. Dit jaar hebben we ervoor toe besloten om al bij 2,60 te sluiten. Omdat het al 10 jaar geleden was dat de kering onder stormcondities gesloten is geweest. En omdat we toch ook af en toe willen kijken of die echt werkt op het moment dat het echt nodig is. Hè, en onder wat extremere omstandigheden. Hebben we ertoe besloten om dat peil wat te verlagen. Zodat de kans groter is dat hij dit jaar dicht gaat. En dat is enerzijds om te kijken of de techniek allemaal werkt bij stormcondities. Maar ook om te trainen voor de mensen die de kering sluiten. Een team van meer dan 20 mensen. Als je dat maar 1 keer in de 10 jaar doet, dan ben je niet meer scherp. Nee, nou ja, niet meer scherp. Maar in ieder geval, dan weet je misschien net niet helemaal... heb je dat vingerspitsengevoel, zoals dat zo mooi op zijn Nederlands heet. Dat je echt nodig hebt op het moment dat het ertoe doet. En daarom is het nodig om ook af en toe te oefenen onder dit soort omstandigheden. Kijk, gaan we nog eens even door, want er komen heel veel vragen binnen, zie ik. Het is een onderwerp dat veel mensen interesseert. Kim van Naam, die zegt, houdt het nou water uit de zee tegen om naar binnen te gaan of andersom? Nee, het is echt bedoeld om water vanuit de zee tegen te houden, zodat het niet naar binnen kan. Zodat de Rijnmond veilig is. En daar gaat het om, die regio. Dus de richting Vlaardingen, Rotterdam. Ja, klopt. Maar, dat is misschien, in zover is het een goede vraag. Op het moment dat die storm voorbij is, er blijft gewoon water stromen vanuit de Rijn en de Maas. En dat moet natuurlijk weer naar zee. Dus het betekent op het moment dat die storm voorbij is, dat het wel belangrijk is dat hij ook weer open gaat. Om dat water weer door te laten. Want dat gebeurt hier, dat gebeurt ook bij het Haringvliet trouwens, bij de Haringvlietdam. Maar dat zal dus al best wel snel weer zijn dan. Die storm gaat niet zo heel lang meer duren, geloof ik. Dat betekent inderdaad bij het volgende laag water. Dat is aan het begin van de avond, dan gaat hij waarschijnlijk weer open. Dus mensen, nou staan er hier al heel veel mensen. Ik zou bijna denken, daar moeten we er maar niet meer naartoe komen. Maar het spektakel is hier nog niet voorbij. Nou, hij is voorlopig nog wel even gesloten. En ook het openen is natuurlijk best ook nog wel mooi om te zien. Ja. Alleen ben ik bang dat het dan donker is. Dat zal wel, ja. Ik ben inderdaad ook wel verrast dat hier zoveel mensen naartoe zijn gekomen. En aan de andere kant, ja, dit is natuurlijk wel op en top Hollands. Hier zijn we beroemd om. We zijn wereldwijd beroemd. Ik ga eind deze maand ook nog weer met collega's naar de Verenigde Staten. Onder andere naar Houston. Ook daar hebben we contact met collega's. Dit is wel op en top Holland. Ik heb hier Eelco de Vos, ik weet niet of u dat uit uw hoofd weet. Dus ik vergeef u als u deze niet weet. Hoe groot is die kering en hoeveel weegt die eigenlijk? Nou, hoe groot hij is als je die 2 deuren recht overeind zou zetten. Die 2 grote stangen, zeg maar. Dan is die net zo hoog als de Eiffeltoren. Dus dat is net iets meer dan 300 meter. Dat is heel groot, hè? Klopt het dat het de grootste armen zijn ter wereld van een waterkering? Ja, dit is echt wat dat betreft uniek. Sint-Petersburg die heeft ook een vergelijkbare kering, maar die is nog net een maatje kleiner.
indrukwekkend om te zien, zo ook als je er hiernaast staat. Terwijl wij jullie thuis ook door kunnen kijken naar die mooie plaatjes van die waterkering, praat ik door met Harold van Waveren, dus van Rijkswaterstaat. Iemand die alles weet over deze waterkering. We kijken even door naar de vragen. Waarom nu pas dicht? Vraagt Maria de Lourdes Martins, als ik dat goed uitspreek. Waarom nu pas dicht? En niet op het moment dat verwacht wordt dat het zou gaan stormen. Nou, wat er met water gebeurt is dat het opgestuwd wordt door de wind. En de wind, dan hebben we het over de wind die over de Noordzee gaat. En die storm die trekt over de Noordzee langzamerhand naar het oosten. En dan is het helemaal afhankelijk van hoeveel dat water opgestuwd wordt door die wind van de storm. Ja. Nou, in dit geval is die storm al wel een tijdje bezig. Daarnaast is het nu ook langzamerhand hoog water. Morgen is het springtij. En die combinatie die zorgt ervoor dat op dit moment de waterstand het hoogste is. Dus je gaat niet al eerder zeggen, doe maar vast dicht. Ik kan me voorstellen, misschien ook voor de scheepvaart niet. Nou ja, dat is een belangrijke reden. Kijk, je kost wel wat voor mensen. Je doet hem alleen dicht op het moment dat het echt nodig is. En inderdaad, we staan hier bij de toegang van een van de grootste havens ter wereld. Dus je moet ervoor zorgen dat hij niet onnodig dicht is. En vandaar dat we hem sluiten op het moment dat het nodig is, maar ook zo snel mogelijk weer open doen op het moment dat het mogelijk is. Ik krijg een vraag van Iwan Westdijk. Misschien iemand die net als ik al wat jonger is en de echte waterproblemen hier niet heeft meegemaakt. Die zegt, zouden we nou echt natte voeten krijgen als we ze niet dicht zouden doen? Nou, bij deze sluiting, omdat we een verlaagd sluitpeil hebben, zou het geen probleem zijn. Daarnaast... Er zijn andere keringen dicht? En er zijn inderdaad ook andere keringen dicht. Het wil niet zeggen dat we dan meteen een overstroming hebben. De kans op een overstroming wordt wel aanzienlijk kleiner dankzij die stormvloedkeringen. Daarom hebben we ze ook gebouwd natuurlijk. Maar het wil niet zeggen dat we dan direct een overstroming zouden krijgen op het moment dat de kering het niet zou doen. De dijken die zijn wat dat betreft ook stevig ontworpen. Er zit ook nog wel wat marge in. Dus je hebt best kans dat het toch goed gaat. Alleen dankzij die stormvloedkering is die kans dat het misgaat aanzienlijk kleiner. Nog kleiner, precies. Dus antwoord is nee, maar het is echt ook een van de belangrijke voorzorgsmaatregelen. Dank trouwens voor alle vragen die iedereen instuurt. Ik zie er een heleboel binnenkomen. Ik heb hier Jeroen van Blokland die zegt, als het allemaal via een computer gaat, is dat wel veilig tegen hackers, stroomstoring of iets? Want dat kan ik misschien even vertellen. Ik stond net ook al met minister Cora van Nieuwhuizen te praten. Er zijn niet alleen maar toeristen hier, ook de minister is hier naartoe gekomen om te kijken. En dan denk je misschien, het is een minister die dat beslist of iemand zoals u in een oranje jas die daarover gaat. Maar dat is dus niet zo. Het is ook een computer die tot op het laatst bijhoudt of het echt nodig is om te sluiten. Want ook alle journalisten, waaronder ik, stonden steeds te vragen, jongens, gaat die nou of niet? Leg het nou eens uit. En dan verwees iedereen eigenlijk maar steeds weer naar die computer. Ja. Maar goed, de vraag is dan, is dat wel veilig? Ja, dat is een goede vraag. Want computers en hackers, het is bijna dagelijks in het nieuws. Nou, wat wij met deze computer gedaan hebben, is dat hij niet aangesloten is op het internet. Dus wat dat betreft kan hij niet zomaar gehackt worden bijvoorbeeld. Daarnaast kan het altijd gebeuren dat de stroom uitvalt bijvoorbeeld. En daarvoor hebben we dat team van meer dan 20 mensen beschikbaar die het over kunnen nemen op het moment dat de computer iets doet wat niet zou moeten. Hij kan uitvallen, maar misschien dat de computer ook op hol slaat. Ik noem maar iets. Ook dan moeten we in kunnen grijpen en dat kan. Dus we kunnen... Waar zijn die 20 mensen nu? Die 20 mensen die zitten aan beide kanten hier van de rivier. Daar is een beheergebouw aan die kant en aan deze kant ook eentje. En daarin zijn deze mensen. Wat doen die nu? Ja, die controleren op dit moment met name of de computer zijn werk goed doet. Die kijken eigenlijk aan een schermpje? Ja, eigenlijk wel. En geen hectiek of wat dan ook eigenlijk? Nee, in principe niet. Ze staan wel paraat op het moment dat ze het over moeten nemen. We hebben dat trouwens ook geoefend in september dit jaar nog. Toen hebben we echt al helemaal op de hand gesloten om te kijken of ook dat goed gaat. Kan ook. En dan gaan er mensen van ons in de kering. Dus die zitten dan in die wand. Die gaan mee, die varen mee zo de rivier op. En die kunnen er pas weer uit op het moment dat de kering open is. Maar waar zitten die dan als die poorten gaan zakken? Binnen. Die zitten dan in de kering. En die controleren dan en die zetten de pomp aan die binnenin staan om ervoor te zorgen dat het water er netjes in komt stromen. Heeft u dat wel eens meegemaakt? Nee, ik heb dat zelf niet meegemaakt. Ik zou dat ook niet kunnen, want dan moet je echt voor opgeleid zijn. En dat zijn deze mensen. Lijkt me best spannend of indrukwekkend. Ik bedoel, dat water dat dan tegen die muren aankomt. Ja, ik denk het zelf ook. Zeer indrukwekkend zelfs, denk ik. Aan de andere kant, die mensen die zijn ervoor getraind.
Ze zijn ook heel nuchter wat dat betreft. Want het eerste wat ze zeiden toen ze weer naar buiten kwamen was eigenlijk van waar is de wc? Want ze hadden daar een paar uur natuurlijk in die kering in dat klotsende water gezeten. Dus... Dan weten we dat ook. In de kering is geen toilet. Dat is weer een interessant detail. Ik kijk nog even door naar de vragen. Leon de Kort, u refereerde er ook al eventjes aan dat u naar het buitenland ging. Het is natuurlijk een van de dingen waarom Nederland bekend is. Leon de Kort die vraagt, is dit ook al naar het buitenland geëxporteerd? Nou, je ziet wel voorbeelden elders ter wereld die geïnspireerd zijn op deze kering. Dus bijvoorbeeld Sint-Petersburg in Rusland, maar ook New Orleans. Daar zijn keringen gebouwd na de orkaan Katrina van 2005 die hierop lijken. En daarnaast is er op dit moment een ontwerp voor Houston in de maak, waar ook deze kering als voorbeeld is gebruikt. Of dat dan... Gaat u daar bijvoorbeeld ook naartoe om erover te vertellen? Of ik weet niet of u dat doet? Of wie dat... Eind deze maand toevallig een weekje naar Amerika, naar de collega's van de Amerikaanse Rijkswaterstaat. En dan hebben we het over dit soort dingen. We hebben een samenwerkingsverband, we ontmoeten elkaar, we hebben ook uitwisselingen. Collega's van mij die gaan daar af en toe een paar maanden naartoe. Er zijn ook mensen uit Amerika die hier komen. Nou, zo hebben we ook samenwerkingsverbanden met bijvoorbeeld de Engelsen. De Thames Barrier hoorden we net van de collega's, is ook gesloten. Nou ja, heel belangrijk ook die kennisuitwisseling te doen. En u heeft in ieder geval weer mooie plaatjes om mee te nemen. Ik moet zeggen, zeker als je hier zelf zo staat en dan met die zon erop, die donkere lucht. Dit is wel heel Nederlands, hè? Dit is perfect Nederlands. Ja, mooier kan het niet. We kijken door naar de vrager. Redmer Koistra, die zegt, stel het systeem werkt niet als gewenst. Wat zijn dan de gevolgen? Nou, we hebben het een beetje over gehad. Het kan ook nog met de hand dicht. En het is ook niet zo dat als het nu niet dicht zou gaan, dat Nederland direct of een heel groot gebied direct onder zou lopen. Maar goed, het risico wordt groter in ieder geval. Gaat dit vaker gebeuren door de klimaatverandering? Ja, u bent geen weerman, maar daar zullen jullie vast ook wel over nadenken. Nou, kijk, deze kering die sluit op basis van het van de peil. En naarmate de zeespiegel stijgt, kom je dus ook eerder aan het sluitpeil. Dus de logische consequentie is op het moment dat door klimaatverandering de zeespiegel stijgt, en dat doet hij, dat de kans dat de kering dicht moet groter wordt. En daar hebben we ook sommetjes alvast op losgelaten. En dan ga je inderdaad zien, stel dat die zeespiegel een meter omhoog gaat, dan moet hij bijna jaarlijks dicht. Dus simpel antwoord is ja, we verwachten van wel. Hè? Precies, ja. En dan hebben we nog Koen van Dries. Hoe lang blijft de kering nu gesloten? Is hier een vast tijdbestek voor? Hebben we het eigenlijk ook al eventjes over gehad. Hè? Kijk, wat zei u nou als het weer laagwater wordt? Ja, als het weer laagwater wordt, het hangt ook weer een beetje, want ook dat bepaalt de computer uiteindelijk. Maar we verwachten begin van de avond dat hij weer open gaat. Nou, tot slot heb ik nog een vraag van Aaron Ritsema. Kan deze en de Nederlandse kering een orkaan als Katrina aan? Nou ja, nou hebben wij hier volgens mij eigenlijk geen orkanen. Nee, gelukkig hebben we dat soort orkanen inderdaad niet. Maar, dat zeg ik er meteen bij, dus op dit moment is dat niet aan de orde. Maar ook hier weer klimaatverandering. Hè? Kunnen dat soort orkanen wellicht in de verre toekomst ook hier gebeuren? Dat hebben we pas gehad, hè? Richting Groot-Brittannië, Ierland. Ook daar zijn we ook al jaren mee bezig. We hebben onderzoek samen met KNMI, ook weer samen met Hurricane Center bijvoorbeeld in Miami. Hè? Die hebben echt, dat zijn experts op orkaangebied. Nou, dan zie je dat het qua klimaatverandering nog wel tot 2080 goed gaat voordat er hier überhaupt orkanen naartoe komen. Ja. En als ze hier naartoe komen, hebben ze waarschijnlijk ook weer zo'n koers dat wij er geen last van hebben wat betreft die extreme wind die daar soms in zit. Dus we maken er ons aan de ene kant dus wel zorgen over in de zin van we zijn heel attent wat er gaat gebeuren. Maar op dit moment lijkt het er niet op dat we daar veel last van gaan hebben. En nou ben ik toch benieuwd, hè? We hebben het over gehad aan het begin van het gesprek met u dat die poorten dicht gaan, maar dat dit nog niet het hele werk is. Het moet gaan zakken. Ja, ik heb het gevoel dat ik het nog niet echt zie zakken. Nee, dat gaat ook heel langzaam. En dat is ook wel misschien wel het meest spannende deel van het hele proces, want het moet heel geleidelijk. Want de krachten op deze kering zijn enorm van het water. Dus je moet ervoor zorgen, en dat gaan we ook doen, vanuit het midden, daar gaat hij zeg maar als eerste naar beneden. En dan worden langzamerhand al die compartimentjes volgezet met water. Ja, en dat moet heel geleidelijk gebeuren om ervoor te zorgen dat die kracht niet te groot wordt. En nu is er nog helemaal niks naar beneden, hè, denk ik? Ja, hij is langzamerhand aan het zakken. Maar dat kun je niet zien, precies. Ja, nee, dat duurt totaal 1,5 uur. Ja. Dus met een mooi internetfilmpje van 1,5 uur word je in
een minuut afspeelt, dan kun je het heel goed zien. Maar... Precies, ja, we hebben daar filmpjes van op internet gezien. Zo'n timelapse, heel mooi. Ja, klopt. Dan zie je hem echt gaan. Blijft u nog heel even staan voordat ik u bedank zometeen als we aan het einde zijn. Ik vraag nog heel eventjes wat mensen hier. Meneer, u bent speciaal komen kijken? Ja, inderdaad. Ja. En de kleine man meegenomen? Ja, inderdaad. Precies wat voor hem. Ja? Vertel eens, en wat wilde u hem laten zien? Hij weet alles van Zuid-Holland en de kaarten. En hij bestudeert de route, hoe de schepen varen. En ja, nu even niet, hè. Hoe vind je dit om te zien? Leuk. Ja? En was je er al bij toen het net begon? Nee. Hebben jullie hem wel dicht zien gaan? Wij hebben hem dicht zien gaan. Ik denk dat hij 5 meter van de kant af was. Dus we hebben net de start gemist. En nou, dat is ook niet het ergste. En waar woont u? Spijkenissen. En hij in Hellevoetsluis. Dus even een klein rondje gemaakt. En ja, we hebben het gezien wat we wilden zien. Precies. Nou, als je weet dat het 10 jaar geleden is dat hij voor het laatst voor de storm dichtgegaan is. Ja, dat vind ik al een bijzonder moment. Om even mee te maken. Nou, heel veel dank in ieder geval. Geniet er nog eventjes van met z'n tweeën. Goed, dat is denk ik ook een mooi moment om hier in ieder geval qua gesprek even af te sluiten. We lopen nog eventjes naar meneer Van Waveren. Meneer Van Waveren, ik wil u eigenlijk vooral eventjes bedanken voor alle antwoorden. We hebben heel veel vragen gehad van de kijkers op Facebook. 1,5 uur duurt het nog wel, denk ik, voordat het dicht gaat. Ik zou zeker ook iedereen eens aanraden, zoek die timer eens op. Misschien heb je hem wel eventjes gezien. We hebben hem ook geprobeerd te laten zien hier op Facebook. Maar de Maeslantkering is dicht. Laten we afsluiten met een plaatje van die Maeslantkering. U heel hartelijk bedankt. Een bijzonder moment. 10 jaar geleden was het voordat hij het laatst dicht was. En nu is hij dicht en gaat hij langzaam de komende 1,5 uur naar beneden zakken. Heel veel dank allemaal voor het kijken. Ja, hij kijkt op verschillende punten. Dus de Hoek van Holland is 1 punt. Ja. Van Holland is 2. Ja. Het is echt, bij de